Mijn blinde vriend kwam veilig aan. De hond had weer zijn plicht gedaan. Het mooie dier werd daarom van zijn tuig bevrijd en wist meteen, nu is het tijd voor wat plezier. En in de tuin, daar sprong die hond zo uitgelaten in het rond en deed zo mal. En danste om de struiken heen en vierde helemaal alleen zijn carnaval. Straks moet hij nog weer aan de lijn en dat zal dan het einde zijn van het grote feest. Hij leidt zijn baas weer door de straat, een herder die zijn vak verstaat, een ernstig beest.